ik jullie laten zien hoe je de Tumba danst op het eiland. Jullie wat beloofd. Wat vieren wij? De tweede paasdag op het eiland. Ik heb het gehoord. Mevrouw, straight, on the rocks of met een orange juice. Geniet er maar van. En de laatste. Hoe hoog is onze Christoffelberg? Ik heb u gehoord. Mevrouw, u heeft het al gehoord. Ik herhaal het. Straight on the rocks of met orange juice. Heerlijk, ik zal er heel van genieten. Dankjewel. Dankjewel voor vanavond. Het is nog niet afgelopen. Achter, aan de hand waarmee ik schrijf, rechts, hebben we de pina colada of de virgin colada. En dan mogen jullie zelf gaan maken. En achter, bij Amandita, ze zwaait, heb je echt de fruit punch, wat wij maken op het eiland, of de virgin ook. Met rum of zonder rum. Ik nodig jullie allemaal uit om niet weg te gaan, maar ga je workshop doen, want het hoort er ook bij vanavond, om je eigen pina colada te maken of je eigen fruit punch te maken. Ja? Als er vragen zijn, ik loop rond. Al mijn collega's hier vanuit Breda lopen ook rond. Dus je kunt je vragen stellen. En ik ben er nog even. Ja? Dank u wel. Graag gedaan. Bonjour.